Intussen heeft Morena in het kamp genoeg moed verzameld om eindelijk toe te geven wat ze heeft gedaan. Ik ging dus met Harry praten om dus te vertellen dat ik op hem had gestemd. En wil je wel praten? Ik heb op jou gestemd. Waarom? Je hebt bepaalde opmerkingen naar mij gemaakt. Toen je in de douche stond, heb je tegen mij gezegd... Ik zou wel willen om met jou te douchen. Terwijl de camera stond erbij en ik heb een relatie en ik heb best wel een jaloerse man. En ik wil niet, als ik straks thuis kom, een hele... Dat ik in een gevarenzone ook thuis kom. En dat was de reden waarom ik op jou heb gestemd. Ik wou er wel eerlijk over zijn, want... En omdat ik gisteren iets tegen jou zei van je bent niemand, toch? Ja. Het ging eigenlijk puur om die opmerkingen. Jij bent een meisje. Denk je dat ik tegen jou ga praten, überhaupt? Jij praat helemaal niks. Er komt niks uit je mond. Denk je dat ik tegen jou ga praten? Geen ruzie, Morena. Wat? Dit is niet normaal. Je moet niet zomaar dingen gaan roepen. Morena, jij stelt ook niks voor. Nee, dat maakt niet uit, maar dat heb ik niet gezegd. Nee, maar jij stelt ook niks voor. Kijk, weet je, het is meid. Volgens mij moet jij echt naar de dokter. Je bent een pathologische leugenaar. Nou, dankjewel. Hier in de zee maken ruzie met Sharon en Smee. Ja. En jij loopt naar Jokie toe. Jij zegt van, hij gaat bestemmen dit, dat. Daarna kom je zeggen, ik heb het niet gezegd. Ja. Uiteindelijk heb je het wel gezegd. Okay. Je komt hier. Ja, ik heb niet op jullie gestemd, dit, dat. Ja. Eindstand, je hebt wel gestemd. Ja, je zeker. Je bent continu aan het liegen. Je bent vrij om te stemmen, hoor. Kies paars, blauw, geel, groen, goud. Het maakt niet uit welke kleur kiest. Maar je zet alleen jezelf schut op. Maar denk je dat ik met jou wil douchen? Even serieus, kijk naar jezelf. Denk je dat ik met jou Maar waarom maak je dan zo'n opmerking naar mij? Wat heb ik tegen jou gezegd, vrienden? Denk je dat ik met jou... Even serieus, meid. Ze hebben het gefilmd, Harry. Ja, ik moet ook gaan douchen, dus Harry, schiet even op. Haha, jongens, samen douchen, hè? Dat gaan we niet doen. Ik wil niet meer douchen. Kijk ze hebben het gefilmd, Harry. Jij bent een monster van Loch Ness, meid. Ze hebben het gefilmd, Harry. Ik niet meer de douchen. Jij gaat jezelf terugzien, nee, dat je het hebt gezegd. Jij zet jezelf voor schut, voor iedereen. Ik zet mezelf niet voor schut. Nee, helemaal niet. Je bent het janken, dan ga je ruzie maken, daarna kom je sorry zeggen. Ja. Dan ga je weer het strand op, heb je hoofd verkoeld, dan kom je weer sorry zeggen. Okay. Dan moet je na laten kijken. Dankjewel. Nou, jij moet gewoon leren respect te hebben voor vrouwen. Ik heb respect voor vrouwen, zeker. Dat heb je toch. Maar ik vind jou geen vrouw. Nou ja, ik vind jou ook geen man, sorry. Oké, fijn, maar dan zijn we erover uit, toch? Juist. Jij bent de laatste vrouw, dan zou ik nog liever naakt met hem douchen dan met jou. Ja. Het is natuurlijk niet de eerste keer dat hij me beledigt, maar ja, het boeit me eigenlijk niet. Hij zit lekker hier voor zichzelf, ik zit lekker hier voor mezelf en ik ben geen schaap, weet je? Ik ben gewoon een leeuw en als ik iets wil zeggen, dan wil ik dat zeker zeggen. Sorry voor jou, hè, Rico. Nou, geen probleem, dat is wat het is. Ja, sorry. Ik ben meer een persoon die het gewoon accepteert of zo. Ja. Het is wat het is, hè. Ja. Je maakt er niks anders van. Ik heb tenminste wel een paar dagen een leuke tijd hier gehad met leuke mensen, dus... Je bent nog niet weg, je praat alsof je weg. Nee, dat niet, maar... Het is best vermoeiend om Morena te hebben als duopartner. Ik word er helemaal gek van. Maar goed, ik moet het wel doen met Morena, dus langzamerhand begin ik wel te wennen.